hoe smaakt een verse IPA? Ja, dat is moeilijk om te schrijven. Je pas geboren, het is vers, het is jong, het is alles. Alles is nog zo onaangetast door de elementen. En het is gewoon... Ja, ik weet niet. Het is gewoon lekker. Vers IPA zou lekker zijn, zal ik eerst meenemen een stukje terug in de tijd. 2012, ik begon met het Uiltje commercieel te brouwen. Op dat moment waren er gewoon geen IPA's in Nederland. Je had van de Leidse had je de Leidse IPA, je had de Snap Pale Ale. En er waren in Nederland in mijn optiek een beetje de grondleggers van IPA in Nederland. En dat is eigenlijk de reden dat daar ben ik er echt verliefd op geraakt om IPA te gaan brouwen. Nou, dat is één moment dat ik in de Fred Meyer supermarkt liep in Portland, Oregon, samen met Roel, onze brouwer. Is dat van de brouwerij Four George, die zit in Astoria, pakte ik een 4-pack 3-way IPA. En dat was 2 dagen oud. Ik was zo van, dit 2 dagen oud, nou, dit gaan we meenemen. Dat was zo, dat was de lekkerste IPA die ik ooit gedronken had. En toen was ik, ja, dit is echt te gek. En toen waren we 2-3 dagen later in de supermarkt en was zo van, ja, bam, we gaan de 3-way IPA kopen, want die is te gek. We pakken die verpakking en ik. Ook 2 dagen oud. Wat dus betekende dat het alweer een nieuwe batch was. Ja, dat was echt een soort mind-blowing iets. En sindsdien heb ik echt een soort focus gehad van ja, vers is echt, echt wel lekkerder. Zit. En fast forward, 2018, eigen bliklijn gaan we neerzetten. Nou, dat is eigenlijk het moment dat we eigenlijk alle ideeën uit de kast konden halen van ja, nu gaan we echt keihard op het vers zitten. Vers en Fast is geboren. Ja, en op dat moment zijn we echt vol op het verse gaan zitten in Nederland. Ja, de toekomst van blik in Nederland, ik hoop dat dat echt ontploft, dat uiteindelijk alle brouwerijen qua deze stijl bieren in ieder geval allemaal een blik gaan afvullen. En uiteindelijk dat we met z'n allen dus de kwaliteit van het bierlandschap in Nederland beter, beter, beter krijgen. Dat we uiteindelijk met z'n allen te gek bier drinken.